is een nieuwe partij van Pieter Omtzigt. Pieter Omtzigt was Kamerlid voor het CDA, is uit de fractie gestapt, voor zichzelf begonnen in augustus en heeft een nieuwe partij opgericht vanuit het idee dat we moeten werken aan goed bestuur, een nieuwe bestuurscultuur in Nederland. En dat gaat in de vorm van een nieuw sociaal contract met de burger. Ik ben altijd heel onder de indruk geweest van Mike Eeman, zijn visie en zijn werk. Ik heb eerder de mogelijkheid gehad om met hem te werken. Vanuit Nederland ook aan visievorming, met name op het ruimtelijk gebied. Mijn vakgebied is vooral de ruimtelijke ontwikkeling. En ik heb door de jaren heen gezien dat hij ook veel bredere visie had. Ook op de positie van Aruba in het Koninkrijk. Dat ging van klein, dat Arubanen ook konden stemmen voor het Europees Parlement. Wat hij met heel veel succes heeft gedaan. Als ook om zich in te zetten voor de verbreding van de Arubaanse economie. En dat is ook iets waar we denk ik vanuit Nederland aan kunnen bijdragen. We waarderen de bijzondere band met alle delen van het Koninkrijk. In het bijzonder de autonome landen, zoals Aruba. En dat betekent ook dat we daar een medeverantwoordelijkheid voelen. En die ook willen meegeven aan de volgende regering, waar wellicht nieuw sociaal contract ook deel van gaat uitmaken. En dat betekent dat we naast mogelijkheden van financiële ondersteuning, waar we natuurlijk een aantal voorwaarden aan verbinden, ook willen bijdragen aan goed bestuur op Aruba. Als ook hoe kun je nou dat economisch verdienmodel van Aruba verder verbreden en hoe zou Nederland Aruba daarin kunnen helpen. En wij willen ons ook inzetten voor bijvoorbeeld de verdere versterking van het papiaments. Dat staat ook in ons verkiezingsprogramma. Maar ik zou dat willen verbreden naar kunst en cultuur. Hoe kunnen we dat samen met elkaar verder brengen? En daarnaast ook de volle breedte van het beleid, wat ik al zei. De economie, goed bestuur en als het nodig is ook leningen. Maar daar zitten wel duidelijke voorwaarden aan. Maar dat is het hele pakket en we gaan niet de focus op één aspect leggen. Het is duidelijk dat de uitdagingen die wij in Nederland ervaren op de eilanden, maar ook het land Aruba, nog sterker wordt ervaren. Als je het hebt over inflatie, gestegen kosten, dan worden daar de effecten nog veel sterker gevoeld op Aruba dan in Nederland. Heb je het over klimaat en de veranderingen, dan geldt daar eigenlijk hetzelfde voor. Nou, we hebben wel als Nederland land een bijzondere verantwoordelijkheid, ook voor Bonaire. En daarom is daar de commissie Todé ook inderdaad aan de slag gegaan om naar het bestaansminimum te kijken. De verhouding met Aruba is natuurlijk wel net even een andere. Maar ik kan me heel goed voorstellen dat de Arubaanse regering, of misschien de oppositie, onder leiding van Mike Eeman, ook aandacht gaat vragen voor dit thema. En ook zal vragen hoe kan Nederland daarbij ondersteunen. En dat kan ook in termen van onderzoek zijn, om ook goed in kaart te brengen hoe dat eruit kan zien.